wat is er mis met de zendmasten dan? Want je zegt het heeft gevolgen voor de volksgezondheid, maar wat zijn die gevolgen? Nou, in eerste instantie ik richt mij sowieso altijd op wetenschappelijke publicaties. Wat is daar door wetenschappers aan onderzocht? Dat blijkt dat daar nu zo'n 33.000 onderzoeken beschikbaar zijn op het vlak van elektromagnetisme in de mens. Niet alleen zenderstraling, maar ik denk als het alleen over zenderstraling gaat dat je toch in de buurt van de 10.000 komt. Die halveer ik dan meestal, omdat de helft door de telecom zelf betaald is. En bij rechtszaken is naar voren gekomen dat wanneer de betaler bepaalt. Dus de uitkomst van door telecom gefinancierd onderzoek is ongeveer 3 tot 4 keer lager. Ja. De negatieve effecten. Maar wat blijkt er nou uit die onderzoek? Wat blijkt er uit die onderzoek? Nou, daar blijkt bijvoorbeeld uit. Ik weet nog goed dat ik in 1999 dacht ik, weet je wat, we moeten landelijk bij elkaar komen. Universiteit Utrecht. Grote symposium. Gezondheidsraad, politiek, wetenschappers, artsen, providers ook. Allemaal bij elkaar. 150 man zaten daar in die zaal. Laat nu eens op tafel leggen mensen, wat is er nu bekend hierover? En daar bracht bijvoorbeeld de KPN naar voren, reactiesnelheid neemt toe. Dus je reageert sneller, alerter, wanneer je in een zenderveld zit. Alle mensen. Hè? En daar werd van gezegd, nou ja, is toch leuk dat je alerter bent. Ja, maar niet als je wil uitrusten of slapen. Ja. Dus om dat allemaal eenzijdig voor te spiegelen, ik heb me vervolgens er grondig gewoon in verdiept toen. En ik heb daar in 2002 een artikeltje over geschreven in een tijdschrift Integrale Geneeskunde. TIG heet dat. Want voor mij was het eigenlijk gepasseerd. In de zin van, er is zo weinig maatschappelijke belangstelling voor. En de providers, die hebben zich verenigd in Monet. M-O-N-E-T, Monet, de samenwerkende organisatie van providers, om uit te dragen dat dit een risicoloze technologie is. De ministeries hebben zich ook verenigd, in de zin van dat ze allemaal hun mond moeten houden, behalve een woordvoerder van economische zaken. Ja. Vervolgens is nog een kennisplatform opgericht, wat je net hebt genoemd. Dat was een aantal jaren later. En toen ik mij daarin verdiept had en in 2002 dat artikeltje schreef, toen kwam ik tot zeg maar 10, 20, 30 ontregelingen die bij de mens plaatsvinden. Die allemaal wetenschappelijke grond hebben, waarvan nu 20 jaar later de bulk aan wetenschappelijke onderzoeken alleen maar toegenomen is. Ja. Nou, en eentje daarvan is dus bijvoorbeeld die reactiesnelheid, de slaapstoornissen. Alles wat te maken heeft met alert zijn. Mensen worden een beetje hyper. Ja. En aan de andere kant, op celniveau en op vitaliteitsniveau is er een afname. U kunt het ook nu lezen bij de Gezondheidsraad, het 5G-advies van de Gezondheidsraad van 2 september van vorig jaar. Daar staan de dingen ook allemaal in genoemd. Dus bijvoorbeeld ontregelingen van de hersengolven, een directe impact op de vruchtbaarheid, een verstoring van de ontwikkeling van de embryo. Staat allemaal in het Gezondheidsraadrapport. Als mogelijke. Als mogelijke, maar als een wetenschapper mogelijk zegt, dan is dat niet, alles kan een beetje. Ja. Nee, dan is daar een zeer goede grond voor dat dit allemaal plaats kan vinden. Ja, maar we maken even een sprongetje, want we gaan even naar 5G. Want dat rapport ging ook, dat advies van de Gezondheidsraad ging ook over 5G. Ja. En dat was op zich inderdaad heel interessant hoe dat dan in het nieuws komt ook. Dat heb ik ook gezien, want dan staat er eigenlijk van er is geen bewijs voor gezondheidseffecten, omdat ze zeggen van ja, dat zijn mogelijke effecten, maar we kunnen het niet echt hard maken. Maar je zou het ook anders kunnen framen van er is geen bewijs dat het veilig is. Maar dat is dan precies de tegenovergestelde conclusie. Ik wil even nog sprong maken naar 5G. Je hebt er 2 boeken over geschreven, want dat is, op een gegeven moment is dat proces verder gegaan, zendmasten, noem maar op. En die technologie heeft zich steeds meer ontwikkeld. En we hebben nu 4G en we gaan nu naar 5G. Ja, we hebben al 5G, hè? Ja, is dat zo? Ja, 5G werkt. Kijk, je moet ook onderscheiden. 5G, dat is een
Dat heeft minstens 2 aspecten. Dat is een verwerking van de data met het 5G-protocol. Dat is al vorig jaar april begonnen. Nog voor de veiling van die nieuwe frequentie. Want dat is namelijk de andere poot. Dat er nieuwe frequenties aan toegevoegd zijn aan de huidige zendfrequenties. En iedereen heeft wel eens gehoord van 900, de 900 band, de 1800 band. En toen kwam de UMTS-band. En nu komt er dus nog nieuwe banden bij, de 700 band, maar vooral ook hoger. En in 2016 schreef ik dit, nog voor de 5G-tijd. Dat was omdat ik af en toe lezing gaf en een uitgever zei, zou je het dus willen opschrijven? Ja. Nou, dat heb ik toen gedaan. Er is nu een nieuwe in de aantocht, die heet Elektrosmog en 5G. Ja. Dus die heb ik gemaakt. Vorig jaar is deze bij Lemnis Katen uitgekomen. Ook op vraag van de uitgever zelf, van kun je iets over 5G? Deze is echt wel afgestemd eigenlijk op beleidsmakers. Ja. Dat je informatie aandraagt, dat er heel veel top wetenschappers zijn, die in Nederland, waarvan er in Nederland niet één is. Maar in de wereld, de topwetenschappers, zoals jij ook aanvoerde net, die groep, die zeggen, mensen, hier zit veel meer risico aan dan tot heden eigenlijk onderkend werd. En waarom is nou 5G veel ernstiger dan 4G? Niet omdat het zoveel anders is, want het is ook zenderstraling. Maar het wordt 100 tot 1000 keer zoveel.